Zo'n DAF Space Cap, dat was wat vroeger. Dan was je toch minstens eigen rijder of je had het wel heel goed gedaan voor je baas. Zo'n hoog dak had eigenlijk niemand en dit was het summum wat je kon kopen. Wat een ruimte. Deze stoere 3600 werd ooit nieuw verkocht in Australië. Het is een 6x4 met een Hendrickson tandemstel achter aangedreven. Gewoon met een ZF, gesynchroniseerde versnellingsbak. Dikke stoere auto, vooral voor B-doubles, maar een rood treintje laat hij ook niet staan. Deze auto heeft jarenlang gereden in Australië, totdat Fons Jans van Hamer hem vond op internet. En die vond het toch wel een interessant ding. Prijsje stond hem aan, ding op de boot. En een Holland. En nu hebben we hem dus in Nederland, een originele Australische DAF-trekker. Wie zegt dat hem na? Zo, Down Under. Dat wil zeggen, de Veluwe. Dat is zeg maar het Down Under van Apeldoorn dan. Hè? Apeldoorn, dat is de woonplaats van deze stoere DAF 3600 ATI 6x4. Nu denk je misschien wat een aanstellerige boelbaar. Hetzelfde geldt een beetje voor die hoed. Maar dit is wel degelijk een originele Australische trekker. Tegenwoordig heb je trucks met allerlei systemen die de chauffeur coachen. Met automaatbakken en met allemaal waarderingsdingetjes in de digitale beeldschermpjes. Nou, deze auto heeft niks digitaal, maar had al wel zo'n coaching systeem. Let op, dit was jaren 80. Hè? DAF introduceerde Visar. Hier zie je het staan op de toerenteller. En hier werd de chauffeur geadviseerd met een schakeladvies. Terugschakelen of opschakelen. En hier kwam dan een lampje of je het goed deed of juist niet. Heel vooruitstrevend.